Staat Nederland ook paraat om Aruba te helpen als het gebrek is van capaciteit om ook les te geven op Aruba? Ik denk dat, dank voor deze vraag, als we kijken van wat we gezamenlijk kunnen aanpakken, dan is denk ik vooral hoe we kennis kunnen uitwisselen, hoe we de goede voorbeelden met elkaar kunnen delen, maar ook hoe we elkaar kunnen helpen om het beleid te hervormen en van elkaar te leren. Uiteindelijk is natuurlijk ook onderwijs een nationale zaak. Maar wat we gewoon gemerkt hebben is dat heel veel van die uitdagingen, lopen eigenlijk als een rode draad door het Koninkrijk heen. Dus ik denk dat we daar elkaar kunnen gaan versterken. En dat we dus op die manier, dat gaat niet alleen maar over de relatie tussen Nederland en Aruba, maar ook heel nadrukkelijk tussen Sint Maarten en Curaçao. Ook heel nadrukkelijk wat er op de BES-eilanden plaatsvindt. Dat we kijken van hoe we wat we op al die plekken doen bij elkaar kunnen brengen. En zo gewoon gezamenlijk verbetering kunnen doorvoeren.